Mevrouw Wies van Morsel, nichtje van Theo van Doesburg, geachte local burgemeester en wethouder Robert Strijk, geachte andere aanwezigen, ben ik wel goed te horen. Van harte welkom op dit voor betrokkenen een historisch moment. 100 jaar geleden is er een ontwerp gemaakt door een inmiddels wereldberoemde kunstenaar. En vandaag wordt dat onthuld en overhandigd aan de stad Leiden. Dit werk staat hier 3 jaar tijdelijk. Vervolgens wordt dit gebied herontwikkeld en zal het daarna definitief terugkomen. En dan zullen we het ook gaan stukken. Dan wordt het een glad geheel. En dan zullen de 4 bakken, bloembakken of wat voor bak het ook zijn, zullen ook worden geplaatst. Dit alles had niet tot stand kunnen komen zonder de medewerking van een heleboel mensen, instellingen, de gemeente natuurlijk, de voorzitter, fractievoorzitter van GroenLinks, Walter van Pijpen, die het initiatief heeft genomen tot een extra subsidie, maar ook de sponsoren, vrijwilligers, bestuursleden, een heleboel andere mensen die een betonblok hebben gesponsord. Dat kan overigens nog steeds. De komende maanden gaan we ermee door. Voor €150 bent u sponsor van het blok en wordt uw naam vereeuwigd op een plaquette. Ik ben uw spreekstalmeester. Mijn naam is Arjen Pels-Rijken. En ik ga zorgen dat we niet te lang achter de microfoon staan, maar wel lang achter de bar. We kunnen gezellig een biertje drinken. Goedendag allemaal. Wat ontzettend leuk dat jullie er allemaal zijn. Ik ga heel kort iets vertellen hoe dit uiteindelijk hier gekomen is. In 1917 heeft Theo van Doesburg samen met Jan Wils het ontwerp vierkant in vierkant gemaakt. Theo het plastiek en Jan het verkeersplan rond de plastiek voor het stationsplein in Leeuwarden. Er was een wedstrijd uitgeschreven. Ze hebben uiteindelijk de tweede prijs gewonnen. In 1988 bij de begroting. Behandeling voor 1988 bij de begrotingsbehandeling voor 1989 hebben Bernard Stukte en Jacques Tecoe een motie ingediend om vierkant in vierkant te bouwen op het stationsplein in Leiden. En deze motie is aangehouden. In 1997 bij het overlijden van Ellie Kerkshoff, voormalig directrice van het vormingscentrum Troef en voormalig PvdA-raadslid, besloot een aantal oud-troevers iets te doen voor Ellie. Er moest wat gebeuren aan het stationsplein. Zij heeft ook de motie gesteund die Bernard heeft ingediend. We zijn bij elkaar gaan zitten en we hebben de stichting opgericht. In onze tienerjaren kwamen we altijd bij Ellie op de Hoge Woerd en zij woonde op het stationsplein. Nou, Bernard was ook een oud-troever. En met hem, Emiel van Aalst, vast aanwezig, Tjeerd Scheffer, Annemarie Hoorn, Ron Mittelmeijer en ik, hebben we dus uiteindelijk de stichting opgericht. En wij zijn aan de slag gegaan om het te realiseren. Nou ja, er waren hier en daar wat probleempjes, dus het lukte niet. En bij het afscheid in 2007 van Jos Postema, voorzitter, fractievoorzitter van GroenLinks en bestuurslid van Vierkant in Vierkant, heeft hij een motie ingediend om in het stationsgebied Vierkant in Vierkant op te nemen. En deze motie is aangenomen. In 2009 heeft Vierkant in Vierkant inhoud gestaan op de stationsweg tijdens de grote Van Doesburg-expositie in de Lakenhal en Tate Modern. 9 maanden hebben we daarvan mogen genieten. In 2010 moest die weer afgebroken worden. 2017, Walter van Pijpen, fractievoorzitter van GroenLinks, diende voor de zomer een motie in voor een bijdrage van de gemeente aan de bouw van Vierkant in Vierkant. De gemeenteraad van Leiden heeft hiermee ingestemd. Het was het laatste duwtje wat we na 20 jaar nodig hadden. 100 jaar nadat Van Doesburg dit heeft ontworpen, is het nu gebouwd. Het is een unicum. Het is nooit eerder gebouwd. Van Doesburg woonde in 1917 in Leiden en heeft hier ook altijd het blad De Stijl uitgegeven bij drukkerij Jansen op de Oudmarkt, waar nu het Stad Brouwhuis gevestigd is. En het originele glas in loodraam van die drukkerij hangt daar voor het raam.
Dankzij de medewerking van Wies van Morsel, de universeel erfgenaam van de nalatenschap van Doesburg, en Jean Lering, ons helaas ontvallen oud-directeur van Van Abbe Museum en executeur testamentair en heel veel anderen, heeft Vierkant in Vierkant nu eindelijk een plek gekregen op deze aardbol. Dank aan alle die meegeholpen, geadviseerd, getimmerd, getekend hebben. Het zijn er zoveel geweest. Veel dank ook aan de subsidiegevers en financiers, waaronder de gemeente, bedrijfssponsoren en niet te vergeten de particulieren en bedrijven die een blok van het kunstwerk hebben gesponsord. Tot nu toe hebben we 29 blokken van de 206 kunnen laten sponsoren en we gaan door met deze bloksponsoren met de werving daarvan. Ook Harry Verboket en Ron Mittelmeijer, de huidige bestuursleden, de projectleider Arjen Pels-Rijken en onze adviseur John Marks. Ik ben zo ontzettend trots dat we dit nu hebben kunnen neerzetten. En ik vraag nog uw speciale aandacht voor Joop Joosten, de Mondriaan-kenner op deze wereld, die een wetenschappelijke verhandeling heeft geschreven over Vierkant in Vierkant. En zijn echtgenote Tine heeft dat helemaal op een typemachine uitgetikt. Dat gaat binnenkort uitgegeven worden. Dus, conclusie, Leiden heeft eindelijk stijl. En Ellie, ook voor jou. Dankjewel Petra. Dan moeten we even een klus klaren, want dan komt Ron Mittelmeijer op het podium. Ron heeft in de opbouw van dit werk helaas een dubbele scheenbreuk moeten oplopen. Maar hij komt op het podium. Mijn zeer gewaardeerde vriend Albert Behang, die is er met mijn krukken vandoor, dus ik moet het helaas zo even doen. Dames en heren, Ron Mittelmeijer. Ik ben reuze jaloers op mensen die toespraken uit hun hoofd. Er staat wel eens stiekem wat in de hand, maar ik kan dat niet, dus ik ga het gewoon voorlezen. Ik pretendeer voor niets. Geachte dames en heren, ik heb geen kunstgeschiedenis gestudeerd en kom derhalve onbevangen aan het avontuur Vierkant in Vierkant beginnen. Een zuiver ruimteplastiek op het stationsplein. Aanvankelijk als postuum eerbetoon aan Ellie Kerkhoffs, zoals Petra net vertelde. Maar gaandeweg echter begon ik mij steeds meer te interesseren voor de veelzijdige kunstenaar Theo van Doesburg en zijn kijk op kunst, nieuwe beelding. En dit begon allemaal zo'n 20 jaar geleden. Vooral de meetkundige invloeden in de composities boeiden mij zeer. De zogenaamde vierde dimensie. Niet wat je fysiek creëert, maar creëert door wat je weglaat. Zo ben ik in 1998 begonnen aan de reconstructie van de zogenaamde onbekende zijde van Vierkant in Vierkant. In de jaren na 1917 waren er slechts twee foto's opgedoken die beiden de vierde zijde verhulden. Nadat ik langdurig piekeren en puzzelen er naar mijn idee in was geslaagd Vierkant in Vierkant geheel te reconstrueren, heb ik een maquette gebouwd, uitgevoerd in hout. Toen, enige tijd later, tijdens een ontmoeting met mevrouw Wies van Morsel en de heer Jean Lering, toonde ik mijn maquette. En ik was zeer verheugd met de reactie van Jean Lering. Hij vertelde dat hij 40 jaar eerder tot exact dezelfde conclusies was gekomen. En verklaarde, mede namens Wies van Morsel, dat Vierkant in Vierkant conform die houten maquette gebouwd mag worden. Dan is het 2017, 20 jaar later. De wind gaat plots uit de gunstige hoek waaien. Er is een plek, dankzij Rienst Dijkstra. Sponsoren worden benaderd, dankzij onze projectleider Arjen Pels-Rijken. En dankzij vele anderen die zich achter het project schaarden, kwam de organisatie op gang. Dus bouwen. Het klusteam van Stichting De Binnenvest hadden de spaden reeds gescherpt. Graven, betonstorten, bouwen. Dat had je gedroomd. Plots krijg je met de gemeente Leiden te maken. Bouwvergunning, vooroverleg, omgevingsvergunning, evenementenvergunning, ontheffing gebruik busbaan, twee keer.
verkeerscirculatietekening, inzetverkeersregisseur, gecertificeerde verkeersregelaars. Mogelijk denkt u nu alweer zo'n burgerinitiatief dat als een Don Quixote tegen de ambtelijke molens moet vechten. Nou, dan heeft u het mis, want wij, de projectgroep Vierkant in Vierkant, hebben gedurende het hele traject alle medewerking van de ambtenaren gehad. Alles in een vriendelijke sfeer en getuigend van de grote betrokkenheid. Ik sluit dan ook graag met mijn dankwoord. Mijn dank gaat naar al die mensen werkzaam bij de diverse gemeentelijke afdelingen. Jullie hebben de totstandkoming van Vierkant in Vierkant tot een soepel en plezierig proces gemaakt. Hartelijk dank. De car. Nou moet hij weer opgetild worden. Dankjewel, Ron. Graag gedaan. Mooi woorden. Drukken. Dan gaan we nu over tot een poëtisch, dadaïstisch performance van Leo van Zanen en Harry Verboket. Die zullen drie gedichten voordragen en nog een handeling verrichten. Dus ik geef graag het woord aan beide heren. Komt u naar voren. Van Doesburg schreef ook gedichten. Hij publiceerde die onder het pseudoniem I.K. Bonset. Het eerste gedicht dat ik u voordraag heeft als titel Ik. Het is een vroeg gedicht en het woord ik bestaat niet voor niks uit de eerste letters van het pseudoniem I.K. Bonset. Dat ben ik toch die daar fluit. Dat zijn toch niet de vogels? Dat ben ik toch die daar zwemt? Dat zijn toch niet de zwanen? Dat ben ik toch die daar gloort? Dat zijn toch niet de bomen? Dat ben ik toch die daar schijnt? Dat is toch niet de zon? Ja, de vogels, de zwanen, de bomen, de zon. Ben ik, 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 ik. Dank u wel. Uit het jaar 1916 stamt het gedicht Lobelia, wat Leidenaars misschien wel kennen, want Stichting Tegenbeeld heeft het als muurgedicht bij de Lucas van Leiden School, Doezastraat, aangebracht. Stel u voor. De kunstenaar zit in zijn atelier op het Kortgalgenwater nummer 3 aan tafel. Op mijn tafel is de hemel. Sterren, wit in lila blauw. Op mijn tafel staat een inktpot. Ligt een smerig stukje touw. Wat is de hemel diep? Wat is de hemel hoog? Wat is de hemel rond? Rond, rond, wat is de hemel blauw? Wat zijn de sterren wit, wit, wit? Dit is de hemel, dit, dit, dit. En uit de, wat ik maar zal noemen, de late periode van de dichter I.K. Bonset, oftewel Theo van Doesburg, een letterklankbeeld. U, J, M, N. U, J, M, N. V, F. V, Q, K, X, Q, V, W, X, Q, W, V, U, J, M, N, G, A, O, B, B, A, O, B, B.
O-E-D-T-O-E-O-E-B-D-Z-C-S B-P-D. Jee. Dank u wel. En dank u wel, Henri Gerboquet. Zo. Bij deze ben ik niet meer zot. Ik heb een kleine verrassing. Wij zijn in de afgelopen tijden op allerlei manieren bezig geweest na te denken hoe wij toch in godsnaam dit ding in de volksmond, in het wezen van de mensen een beetje zichtbaar kunnen krijgen. En één ding daarvan is dat wij van dit ontwerp een bouwdoosje heb gemaakt in MDF. En vonden wij eigenlijk dat we dat aan Wies moesten aanbieden. Dus ik loop even naar daartoe. Oké. Okay. Even heel kort. Ik heb de eerste grote fase van de pogingen om het beeld hier voor het gedaan te krijgen in Leiden. Dus van dichtbij meegemaakt. De afgelopen jaren niet meer. Dus ik was ontzettend verbaasd, blij, verrast toen ik hoorde van Arjen Pels-Rijken dat het beeld toch gerealiseerd zou worden. En ik wil hierbij dus de initiatiefnemers en iedereen die hier hard aan heeft gewerkt dus van harte feliciteren en ben ook heel blij dat het gemeentebestuur eindelijk dus ook omgegaan is om dit te ondersteunen. Hartelijk dank. Dankjewel Wies, erg leuk. Nu gaan we over tot een bijna formele handeling. De heren Robert Strijk en Walt van Pijpen komen op het podium, die gaan allebei wat zeggen. Vervolgens geef ik hen ieder een touwtje in hun handen en zal er een, gaan ze trekken en dan wordt het beeld onthuld. Dus dan overhandigen wij het werk aan de stad Leiden. Ik zal kijken of ik straks nog iets daarover kan zeggen. Eerst het woord aan de beide heren. Mijn naam is Robert Strijk en dit is Walter van Pijpen, voor het geval u het niet weet. En ik mag hier vandaag zijn als wethouder van cultuur en lokaal burgemeester. Walter ligt als een van de belangrijke initiatiefnemers uit de Leidse Raad. Ik heb me de afgelopen tijd weer even ingelezen in de geschiedenis, maar die we net al een beetje hebben mogen horen over de meer dan 20 jaar die we bezig zijn geweest om vierkant in vierkant hier echt een plek te geven in Leiden. En wat mij opviel, dat het getal 7, dat is een getal wat er ook wel een bepaalde symboliek kent, wel een paar keer voorkomt. Hè. Het staat bij de literatuur er ook wel als het afgeronde, het voltooide, het afgeronde werk bekend. En we hebben het net mogen horen, het begon eigenlijk in 1997, toen de stichting werd opgericht. Met als doel om het plastiek hier in het stationsgebied van Leiden neer te zetten. Maar zoals ik ook recent zelf weer heb mogen merken, is iets veranderen in het station van Leiden best ingewikkeld. En het lukte ook niet om het in 10 jaar voor elkaar te krijgen. En het was toen Jos Postuma die in 2007 opnieuw een motie indiende om het stadsbestuur aan te manen tot spoed. En nog was het weer barstig. En wat je wel steeds ziet is dat die Leidse Raad de liefde voor dit beeld, voor plastiek, bleef voelen. En vandaar dat in 2017 opnieuw de Leidse Raad het initiatief nam. En daarom vond ik het leuk om hier samen te zijn met Walter, die wat meer gaat vertellen over het belang van het plastiek voor Leiden. Dat zien we vanuit de Raad. Dank je, Robert. En
Robert heeft mij al geïntroduceerd, dus dat hoef ik dan gelukkig niet te doen. Ik voel mij wel buitengewoon vereerd dat ik namens de gehele gemeenteraad hier iets namens die raad mag zeggen over het kunstwerken achter mij. In de laatste gemeenteraad, vlak voor het reces, hebben wij ook de verjaardag, de 100-jarige verjaardag van de stijl, gevierd. Ik heb daar een gedicht voor gedragen. Ik kan dat niet zo goed als net, maar ik heb mijn best gedaan. De hangende gitaar. En ik heb ook nog een motie ingediend die een klein cadeau aan de stad mogelijk maakte. Een groot cadeau aan de stijl en ik denk een fantastisch cadeau voor de stichting Vierkant in Vierkant en iedereen die daar zo hard voor gewerkt heeft. Die motie is unaniem door de gemeenteraad aangenomen en dat is een prachtig gebaar. Het cadeau, beste aanwezigen, onderstreept denk ik het belang dat de gemeenteraad nu, maar ook in de vele jaren hiervoor, het belang wat de gemeenteraad geeft aan kunst in de openbare ruimte. Kunst in de stad. En misschien meer specifiek, kunst van de stijl en kunst van Theo van Doesburg. En dus nogmaals, namens de gehele raad, dank u wel, dank u sponsoren, dank u gemeenteraad, dank u college en vooral iedereen die hier vrijwillig zo ongelooflijk aan heeft bijgedragen. Maar naast mijn raadswerk heb ik ook nog wel een persoonlijke band met de stijl. En daar wil ik u toch even mee lastigvallen, als dat mag. Toen ik ook alweer lang geleden afstudeerde als tekenleraar, kreeg ik van mijn vader een heel groot dik boek van Mondriaan. Meneer daar weet het precies, van Jaffe geloof ik. Jaffe, daar. De Bijbel van Mondriaan. Want ik liet mij inspireren door de stijl. En nadat ik daar klaar was, ging ik naar de Rietveld Academie. Dat is natuurlijk niet toevallig. Een prachtig gebouw in Amsterdam wat Gerrit Rietveld helaas zelf nooit af heeft kunnen zien. Ik kreeg tranen in mijn ogen toen ik lang geleden in Villa Alagonda was. Tegenwoordig Hotel Savoy. Wat door J.J.P. Oud en van Doesburg ontworpen is. Het was van binnen en van buiten volkomen verruineerd. En het is goed dat dat nu, ook in 2017, weer helemaal gerestaureerd en gereconstrueerd wordt. Ik heb mij ingezet voor Villa Hamburger in de Noordwijkse Zuidduinen. Om het op de gemeentelijke monumentenlijst daar te krijgen. Een gebouw van Gerrit Rietveld. En inmiddels staat het gebouw op de shortlist van gemeentelijke monumenten. U hoort het, ik heb iets met de stijl. Ik hou van de stijl. Ik hou meer van Rietveld dan van Rembrandt. Meer van Mondriaan dan van Metsu. En meer van Doesburg dan van Douw. En ik kan me voorstellen dat u denkt van ja, wat interesseert mij nu die persoonlijke voorkeur van Van Pijpen. Dat snap ik, maar ik kan me ook voorstellen dat dat misschien wel een heel klein beetje uw voorkeur is. Dus vandaar. Best aanwezige kunst in de stad is ongelooflijk belangrijk. Tuurlijk, kunst is te zien in onze vele Leidse musea. En het is goed dat de Lakenhal een nieuwe eigentijdse vleugel erbij krijgt. Waar hoop ik ook heel veel eigentijdse Leidse kunstenaars een plek zullen gaan krijgen. Maar misschien veel belangrijker dan kunst in een museum is kunst in de stad, kunst op straat, kunst in de openbare ruimte. Een stad heeft geen drempels, heeft geen kaartjesverkoper, heeft geen supposten. Kunst niet aan de wand, maar op straat, in de openbare ruimte. Daar is geen ontkomen aan en dat is goed. Zo worden wij allemaal geconfronteerd met kunstwerken, oud en nieuw. Ontroerd, geïrriteerd, ze kunnen ons inspireren, irriteren, ontroeren en vrolijk maken. En dat is naast de schoonheid van het kunstwerk zelfs het grootste belang van kunst in onze samenleving. Kunst in de openbare ruimte
vraagt om reflectie, een reactie van een groot en divers publiek en verrijkt daarmee de stad en de maatschappij. Daar, iets verderop aan de Witte Singel, daar staat het beeld van Rembrandt. Op zich is dat een weinig bijzonder beeld, maar Rembrandt is dat natuurlijk wel. De Groene Man is enorm belangrijk voor de cultuurhistorie van Leiden. Hij is het symbool van onze historische binnenstad van de Gouden Eeuw en een toeristische kaskraker. En Rembrandt is een van de kunstenaars waar nog nooit iemand van gezegd heeft, dat kan ik ook. Maar minstens zo belangrijk in de Leidse cultuurhistorie is de stijl. De stijl is het symbool van de andere kant van de historische binnenstad. Symbool van de moderne stad, de veranderende stad. Met steeds nieuwe vormen, nieuwe verbanden en vernieuwende ideeën. Met nieuwe beelden die u en ik ook kunnen maken, zeker. Maar vergis u niet, in 2017 bij het station van Leeuwarden stonden op de Kiss and Ride strook theefortjes te wachten op de stoomtrein naar Harlingen. En toen had dit beeld daar kunnen staan. Nou is het natuurlijk een wat gewaagde vergelijking, Rembrandt en Theo van Doesburg en de stijl, maar ik denk toch dat die belangrijk is. Want als Rembrandt het symbool is van onze historische stad, dan moeten we oppassen. We moeten oppassen dat Leiden geen openluchtmuseum van de 17e eeuw wordt. Dat we niet het verleden gaan cultiveren. Dat we niet nieuw op oud laten lijken. We moeten oppassen voor historisering. Voor de angst om te vernieuwen. Want de stad, beste mensen, moet veranderen. En daarom is de symbolische waarde van de stijl zo belangrijk. Juist de stijl legde de nadruk op verandering, vernieuwing, op de onvermijdelijke modernisering van onze samenleving en van onze stad. Met nieuwe beelden en nieuwe kunst. De stijl is de inspiratie voor de stad van de toekomst. Theo van Doesburg, dank daarvoor. Beste aanwezigen, leven de stad, leven de stijl, leven vierkant in vierkant. En woord. Namens het stadsbestuur, voordat ik samen met Walter de onthulling mag doen in het cadeau eigenlijk in ontvangst mag nemen namens de stad, wil ik ook graag toch een aantal mensen even speciaal bedanken. Sommigen zijn al langsgekomen, maar we doen het ook echt vaak ook even officieel namens het college. Allereerst u, mevrouw Wies van Morsel. Ik ben hier net al even geweest. Nicht van Nelly van Doesburg en van Morsel, de weduwe van de Theo van Doesburg en de universeel erfgename. Dank dat wij het beeld hier in Leiden mochten neerzetten. Joop Joosten, hier ook aanwezig. Adviseur van het eerste uur, die ook regelmatig heeft bepleit dat dit beeld plastiek echt moest komen in de stad. En als kunsthistoricus ook trouwens een schrijver, nog wel een interessante Walter om een keer te lezen over hoe de stijl ook in de traditie van de oud-Hollandse meesters staat. Jos Postuma aanwezig, die dus 10 jaar geleden opnieuw dit bleef agenderen en dat er wat moest gebeuren. Maar drie mensen in het bestuur waarvan ik zeer zeker weet dat wij hier vandaag niet hadden gestaan als zij niet in de afgelopen jaren ongelooflijk waren blijven lobbyen om het hier voor elkaar te krijgen. U zag er aan het begin Petra Hogeveen, die de wet van Cato een nieuwe lading heeft gegeven. Zij bleef bepleiten en misschien wel tot mijn verrassing sprak zij ineens in toen het ging over de Leidse Ring, over vierkant en vierkant. Petra, echt voor jou een enorm applaus voor het werk dat je de afgelopen tijd hebt gedaan. Dat geldt ook voor Ron Mittelmeijer, u zag hem net. Die niet alleen mee heeft geholpen aan de lobby, maar ook daadwerkelijk het handwerk. En als je een beetje misschien zegt toeval bestaat niet, dan kun je bijna uit zijn opoffering bij het hier neerzetten van het beeldwerk in het feit dat het in de enkel is gaan zitten, iets zien over de hoeveelheid werk die hij verricht heeft. Ik loop ook iets met een blessure, maar jij kan tenminste zeggen dat het door staal en rijplaten komt, de zware blokken beton. Bij mij zei de arts dat het gewoon aan de leeftijd lag. Dus dat is toch een stuk beter. Dank Ron voor jouw werk en het reconstrueren. Henri Verboket, u zag hem net hier proberen het ritme bij te houden van het gedicht. Ook dank voor jouw rol in het bestuur. Maar mensen waar ik ook graag bij wil stilstaan, zij waren betrokken als projectleider Arjan Pels-Rijken. We kennen hem van Beelden in Leiden. We kennen hem als de man die dingen ook daadwerkelijk voor elkaar krijgt. Toen hij een jaar geleden als projectleider hier ging staan, heeft hij
hier aan keihard meegewerkt. Dat deed hij samen met John Mills, ook aanwezig als adviseur bij John Marks aanwezig bij de stichting om te ondersteunen op elke manier hoe dat daar maar kon. De architect die regelde dat het maatwerk, de vergunningen werden geregeld vanuit de stichting. Jesse Voerman, en ook die wil ik graag bedanken. En er zijn een paar mensen die misschien wat in de luwte, maar waarvan ik ook zeker weet dat zij continu stuwend hebben gewerkt aan dit project. Hij staat daar, mijn voorganger als wethouder van cultuur, Jan-Jaap de Haan. Ik weet hoe die in het college regelmatig bepleitte dat dit er echt moest komen. En het op de agenda hield, dus ere wie op ere toekomt ook op dat vlak. Namens de Lakenhal, Meta Knol, Nicole Roepers, Abe van der Werf, Ben Walenkamp, ik heb is die aanwezig, niet gezien. Ik zal hem morgen vast bij vooraf en toezien hem daar ook op bedanken. En ook namens Leiden al de sponsoren, particulieren en bedrijven die een blok hebben gekocht, dank. Nou, ik heb voor een aantal van u straks een bos bloemen. En die ga ik u gewoon even persoonlijk langsbrengen, maar dat doen we na de onthulling. En dan denk ik dat het feestelijke moment daar is. Dan lopen we hem in. Heel veel dank voor deze handeling. Het werk is officieel nu eigendom van de gemeente met alle lasten die daarbij horen.